We gaan naar 4511. Ja, de artiestennaam misschien even uitleggen. Is in de knip ook nog 4711. Het Kulsch wasser, hè, dat kent ze nog wel van de oma. Alleen maar om aan te geven dat onze vastelovend in de Rijnlandse traditie wortelt. Dat is dan met schön uitgelach. Heel gewerkt aan zijn eigen stijl, maar werd al dat werk beloond met een finale plaats. Dat is natuurlijk de grote vraag in dit 47e LVK. Optreden, dat gebeurt, maar leef zo onregelmatig mogelijk. Ook dat is vastelovend natuurlijk. Is er dan wel hij? Ik denk het wel. Liedje nummer 15 van vastelovens hoogboerig Landgraaf. 4511 met alsof de duivel er met speelt. Mijn om de ju, dat moet ik met de buren. Dat kind er ook nog wat bij. Dik ging de peneurie richtig aan geen voet. Nu moesten eens loesteren, nu loesteren. Dan vult al weg eens ohne sleutel dicht de vuurduur in het slot. Met inne slapen kop, dan scheert ze dicht die ganse mol kapot. Toen hast die vrouw van morgen stiekem met haar melk doorgezien. En die baas het zich van nu dit niets nog 20 jaar adieu. Der moet door zijn schoenman over doert al weg een vulste langsjes van het zadel op de fiets met die vehikel op de stang. Fiets met geklommel aan in land, 22 durgelief, gepaafkens moet er vliegen naar de zon, alleen met springen op Alaaf. Door nobehonkte had de richtig in de bats gehad en die bedorven eerpel slaat wel dicht de ganse werk al plat. Coiffeur met ziegel op de laatste weken lang verschuppeld zit in sterrenlogement, maar Christ in uitgeleerde hut. Met vet geknauwel op in koers spreekt zich het vals gebed in twee en moeste dich opnieuw bewijzen, werkt die onherstel niet meer. Zijn durk een lok in de foyer, al die knagen stig ontsnapt, bis met die pasgewietste schoon werd driftig in de stond getrapt. En dat geschavel in de gaat, dat merkste deed de rechte groot, maar bij het schippen in de drek stikste de steekschip in de vond. Des vuur de cursus niet een vuur de 10e keer gezakt, en op de weg die hing te drugen had zo gaat in wes gekakt. Slechter door, steekt weer de ondicht met het ieren vuur de kroon. Het is genauw alsof de duivel door het speelt. Weer het geluk, zo is de winst maar slecht verdeeld. Zak van de tegenslag ligt in de schondermond. Dan weet het kind onendlich alle nijlen goed. En wilt in beter tijd vuurdig niet komen. En giet ich die malaise aan de prie. Dan vloog eens effe krachtig plots verdomme. Van God, ja, me leef me nu lek mich toch en om de pie. Het is genau alsof de duivel door het speelt. Dat der malheur de gieker hier weer de dienst, ik ken bekans niet slechter gaan. Steekt weer de ondicht met het ier en vuur die trouw. Het is genau alsof de duivel door het speelt. Weer het geluk, zo is de winst nog slecht verdeeld. Zat van de tegenslag ligt in de schondermond. Dan weet het kind onendlich alle neuren goed. Dan weet het kind onendlich alle neuren goed. En geeft de duivel tot die kind maar schon die schuld. Ja,
dat wordt liedje nummer 15, alsof er duivel door mitspelt. En ze zijn vooral bijna aan het einde, maar er komen nog een paar nummers.